Dit is Open Studio Dagen Radio. Bram. Ja. Wij hadden dus een leuk ideetje. Oh god. Natuurlijk heeft Man bij het Hond altijd de vraag. Of niet één specifieke vraag, maar altijd gewoon. Man bij het Hond vraagt zich af. Man bij het Hond vraagt zich af. Met wie zou jij? Weet je, dat soort dingen. Ja. En daarom dachten wij, is het niet leuk om ook even zo'n real life vraag dingetje te doen? Wat een leuk idee. Nou, dankjewel. Dankjewel. Hebben die al in ieder geval alvast in de pop? We hebben alleen de vraag nog niet. Oh. Lekker voorbereid, jongens. Nee, we staan wel midden in de mediawereld. Ja. Misschien is het leuk om te vragen wat de laatst geluisterde liedje is. Het laatst geluisterde liedje van een persoon die hier rondloopt. Dus als Bram nu even gaat vragen... Ja, ik kan wel even wat vragen. Okay, nou, een Spotify-app opent bij iemand. Ja, of wat hebben we nog meer? We hebben Juke-app inderdaad. We hebben een radiozender. Ik ga even vragen. Mevrouw. Wat is het laatste liedje wat u heeft gehoord? Op de radio of in het maakt niet uit. Haram? Ik weet het. Ik denk. Van Disney. Van Disney? Ik denk Loco Contigo, zou ik dan zeggen. Van Disney? Van. Wie zijn die? J Balvin is dat? Oh, dat is zo'n Spaanse niet uitspreekbare plaat. Ja, oh. Loco Contigo, ja. Succes met zoeken, Joris. Enorm niet, maar goed. Oké, dankjewel. Dan gaan we even verder. Ja, hoe spreek je het uit? Loca nog wat? Loca Contigo? Ja, mijn Spaans is niet heel goed. Nee, dus, niet alleen je Spaans. Even kijken. Goed, sorry. Ik ben een beetje in een naderbui vandaag. Niet alleen vandaag trouwens. Ik heb deze pilletjes weer niet gehad. Ik ben altijd... Even kijken. Het laatst geluisterde liedje. Nou, dan gaan we even naar deze mensen. Dag mevrouw. Wat is het liedje wat u voor het laatst heeft gehoord? Welk liedje heeft u voor het laatst gehoord? In de auto hier naartoe, wat heeft u gehoord? Weet je dat ik daar nooit op let? Nee, wat luistert u? Luistert u radio of Spotify? Radio. Welke stender stond aan? In de auto staat altijd Radio 10 aan. Radio 10, nou kijk, dat horen we graag. Kijk, absoluut. Dat is goed om te horen. Maar u weet niet meer welk liedje u voor het laatst heeft gehoord? Ik zou het niet weten. We kunnen wel even met team bellen. Hoe laat was dat? Hoe laat heeft u geparkeerd hier? Half elf waren. Half elf. Nou, dan gaan we wel even uitzoeken welk liedje dat was rond half elf. Jij zoekt het uit, begrijp ik? Ja, ik ben wel in elkaar Bram, mensen. Bram, ik begrijp dat jij dit gaat uitzoeken. Ja, ik ga het wel even. Hoor ik nou een applaus? Ja, ik hoor ook. Ze zijn niet met die talkshow bezig, hè? Ja, dat is dus ook een ding inderdaad. Wij maken hier live radio. Half tien zei ze, hè? Half elf. Half elf. Even kijken. Dan was dat Sweet Freedom, Michael McDonald. Ze is net weg, jammer. Maar dat is wel een leuk plaatje. Ja, dat is een heel leuk liedje. Plaatje. Moet ik er nog wat doorgaan of vind je het prima? Zullen we nog eentje doen? Nog eentje dan. Oké. Okay. Meneer, goeiedag. Welk liedje heeft u voor het laatst gehoord? OSD Radio vraagt zich af. OSD Radio. Ik heb ook nog naar kerstmuziek geluisterd. Kerstmuziek. Sky Christmas Station? Ja. Nou, wat gezellig. Wat leuk. Zijn er toch nog mensen die dat luisteren? Nou, dankjewel in ieder geval. Ja, Sky Christmas Station. Nou, ga je dan Wham draaien? Of? Ja, dat vind ik wel een leuk idee. Zullen we dat gewoon doen? Jawel. Bram, dit is voor jou ook leuk. Ja, fantastisch. Jordi, welke pakken we? Welke pakken we van Wham, Chris Ria? Dan, doe dan maar Wham. Last Christmas. Leuk. Dat is heel leuk. Staat alleen niet in het systeem. Kunnen wij hier ook op andere manieren... Als je nou even Christmas instelt. Ja? Je hebt gewoon, als je daar even YouTube opent of zo. Even YouTube openen. Okay. Dan hebben we deze schuif. Last Christmas. Nou, hier. Bij deze. Ja. Studio Radio met Wham. Geweldig. Heerlijk. Mooi. Open Studio Dagen Radio. Open Studio Dagen Radio.